In september vlien hier maakte directeur Willem Smink bekend dat het Wetenschappelijk Instituut van Friesland reorganiseren moet vanwege financiële tekorten. Om reorganiseren te kunnen had de academie toestemming en geld nodig van de provincie. Wij wachten op dat antwoord. We hebben een poortocht dat het misschien verder verkiezingen nog komen zou. We hopen dat natuurlijk nog steeds, maar het ligt er net echt op. De provincie is druk bij verschillende partijen in is voor een oplossing voor de lange termijn. En had er meer tijd voor nodig. Dit probleem is net in één nacht ontstaan en dit kunnen wij ook net in één nacht oplossen. Maar we gaan er wel voor als college te gerden met de KNAW, dat is de Koninklijke Nederlandse Academie van Wetenschap, en ik de ministeries om dit voor één keer goed op te lossen. Het probleem van deze situatie is dat de financiële tekorten oprennen. Jouw fysiek onder provincie is van alsjeblieft, jouw us gauw duidelijkheid. Ja, hoeveel geld het dan opsmieten zal voor u, dat zal we zien moeten, maar we willen in elk geval graag duidelijkheid hebben. We zijn al aan het onderzoeken en meer wil ik daar nou ook net toe zeggen. Dus binnen een soort van briedende hin, zeg maar. Ja, ik geloof dat het daar wel op wel komt. En ja, jou weet hoe het zit, die mag jou net steuren.